Almere, oh, koleren, oh. Trap niet tegen ons zere been. Die ijsbaan blijft in Heerenveen. Dan hebben we een actielied opname, dat heet de prachtige titel Almere koleren. Koleren, ja. Nou ja, als het goed maar je, dan ben ik nog wel eens lelijk. Dus dan maak ik die lelijk om zo'n initiatief. Ik denk, waar komt dit nou weer bij? Ik ben hartstikke lelijk. Ik ken er net bij dat iets wat dan eigenlijk over de hele wereld een fantastische oord is om dit soort evenementen te houden. Want ik zie dan reportages van orenstadions in het buitenland. Dan zie ik nooit een kop zitten. En wij zitten altijd vol hier. En het heeft de sfeer die wij vinden dat het hem mat. En dan snap ik net dat niet een oorsmat. Dus, maar ja, nog een keer. Ik ken de motieven ik net al hier. Maar dan ben ik inderdaad lelijk. Rot toch op met je ijsdoom. Een ijsje met slagroom verkoop je nog niet met die naam. In Tialf komt de historie van jaren tezamen. Door de jaren heen is dat zo gegroeid in Heerenveen. Dat is het schaatsmekka eigenlijk van de wereld. Ja. Dus dat kan je niet in één keer verplaatsen met een heel groot plan. Wat moet nog maar bekijken wat haalbaar is. Heerenveen zit er doorheen. Almere is er links en rechts voorbij gegaan. Heerenveen zit er doorheen. Heerenveen zit er doorheen. Wij zorgen dat we hier de boel rapporten krijgen. En ze hadden geen schijn van kans. Dat zou natuurlijk een hele aardige bijkomstigheid wezen. Maar daar wil ik me voorlopig net maar bemoeien. Dat is ik politiek. Ik ben natuurlijk gewoon een man die de dingen bezocht en bezocht.